vakantie. Verrek. Hey! Je prijs. Yes! Op een merkingdokkum stiet een opvallende en grutte yieldbox vol met roenwijnde biljetten. Daarmee wil de gemeente Noord-East-Friesland omtinken vreegje voor de subsidiemogelijkheden om die huis te verdworzamen. Misschien kunnen mensen interesseren of mensen die net helemaal op de hoogte zijn van de regeling die we hebben. En net iedereen leest altijd de kranten, net iedereen leest altijd de website. En dit is misschien een hele mooie manier om mensen in de kunde te brengen, maar juist als gemeente Noord-Friesland. Nou ja, mensen zijn vaak wel verbaasd van dat er nou heel veel rapportjes bij de gemeente binnen. Het is vaak wel, heel veel mensen het lezen. Dus mensen kunnen echt profiteren van de regeling die we hebben. Waat het ontwaat om de box in te stappen, maakt het kans op mooie prijzen. Ik ga een bonbon van de karwei. Maar hoe volle, dat weet ik nog net. Ik denk iets een keertje voor in de tuin. Want dat vind ik heel erg leuk om daarmee bezig te wezen. Nou, wij hebben een, hoe neem je dat? Energiezuinig huis. Dus wij hadden dat net nodig. Ja, nou ja, dat is voor ons dien. Ja, door de Wenningstichting. We gaan een nieuw huis. Met alles warmtepomp en nou ja, alles perfect, zeg maar.